Okay, welcome dames en heren. This is a full moon voor de Waterman Weegschaal in Tweelingen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, positive alignment of energy. Niet vergeten om te cross-watch, dames en heren. Cross-watch. This full moon is voor de maand van februari 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, positive alignment of energy. Veel van jullie gaat problemen, issues hebben met family. Some sort of a conflict, some sort of a situation with a family dat je bent niet van op de hoogte. Dus realiseer wat is hier en wat speelt. Nou, dames en heren, this is a full moon from February tot en met de volgende full moon maart. Oké? Voor de vuurmensen, je bent begonnen vanaf hier tot hier. Moon mensen, moonrising mensen, je bent begonnen vanaf hier tot en met hier. Het is een cycle, het is een moon, dus het gaat in een cycle, het gaat in een circle, clockwise. Dus, dames en heren, er is some sort of a situatie dat je bent niet van op de hoogte over een familielid. Duidelijkheid komt boven, je wordt succesvol over een boodschappenperson en wat de boodschappenperson heeft gedaan. Werk, some sort of a problemen met het werken en je draait je rug naar een boodschappenperson op de workfloor. Some sort of a emotional situatie met vrienden. Je beschermt jezelf van vrienden. Bepaalde geheim is nou out. Moonrising mensen, je hebt een double energy met de energie van de maan. Dus let maar eer op, oké? Dus als je bent geboren, 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Soms soort van situatie, heel veel geheim komt uit over vrienden. Je staat stevig in je schoenen, beschermt jezelf van wat gebeurt. Mensen komen achter de waarheid over hoe een ramlie of boodschappenperson hebben gewerkt samen met vrienden. Hun geheim is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. En zeer een plot dat een ramlie of boodschappenperson samen met vrienden heeft gedaan. En deze plot is nou boven water gekomen. Oké. Kom dus aan. Dus dames en heren, wees voorzichtig hierop, oké? Nou, we gaan even kijken. Nou, wat zien wij is dat jullie mannen, jullie getrouwde mannen, soms soort of problemen, soms soort of situatie. Dus ik recognize some sort of jullie mannen is van op de hoogte wat er speelt. Je wordt niet van op de hoogte wat is hier aan de hand met de family. Dus je bent daar. Mensen nou recognize wat een boodschappenvrouw heeft gedaan. Hoe een boodschappenvrouw heeft heel veel raden. Ik ken een tante, ik ken een oma, ik ken je moeder. Kom op met heel veel bezetting. Sieraden, heel veel bezetting. Mensen is nou van op de hoogte hoe deze persoon komt op met de dingen. Mensen ook heb gerecogniseerd de samenwerking met een advocaat, wat de advocaat heeft gedaan. En ik zie soms soort van verdriet als je bent een advocaat. Wees voorzichtig als je hebt iets gedaan dat was niet boven water. Het komt best wel uit, oké? Dus recognize dat. Nou, ik zie een vriend of een vriendin, soms soort van problemen met een vrouw en haar kinderen. Some sort of a issue, problemen, geheim is nou uitgekomen over, ik ken een scorpionvrouw of een Leo-vrouw, de geheim over deze vrouw en kinderen. Mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje
dat was gebeurd. Dus misschien, sommige van jullie is getrouwd met deze man of vrouw. Oké. En mensen is nou van op de hoogte, omdat mensen recognize some sort of een geheim dat een Scorpion vrouw en een Leo vrouw heeft. Oké. En mensen is nou van op de hoogte. Nou, misschien ben je getrouwd met die mensen, misschien ben jij niet van op de hoogte wat is gespeeld en wat is gebeurd. En nou, de geheim is nou boven water gekomen. Dus sommige van jullie, je was geblinde van wat de spelen. Jullie mannen, kom nou achter, jullie lucht mannen. Jullie Waterman Weegschaal en Tweeling mannen, getrouwde mannen, is nou van op de hoogte van je vrouw bezetting, hoe je vrouw komt aan haar bezetting. Mensen is nou gaan realiseren hoe een advocaat heeft gewerkt om soms soort van bezetting te krijgen en geven een vrouw soms soort van documentatie. Alles is nou boven water. Mensen is nou van op de hoogte. Dus we gaan even bekijken voor eerst voor de zonnemensen. Als je bent geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Hier gaan we even bekijken en zien wat precies is gespeeld met de Scorpion vrouw en de familie en hoe een Ram Leo boodschap vrouw heeft samengewerkt om soms soort van onheerlijk spelletje te creëren. Nou, de waarheid is nou uit. Mensen is nou van op de hoogte. Jullie mannen krijgen soms soort van een nieuwe offer. Een tweelingman gaat soms soort van offer gaan even krijgen. Deze tweelingman was niet van op de hoogte over haar familie en de deceptiveness of a family en wat de familie heeft gedaan en heeft gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat jullie weegschaalman krijgt soms soort van jullie weegschaalman krijgt soms soort van factuur, invoice, dat soort of ding. Some sort of a factuur komt van een weegschaalman. En jullie weegschaalman let op, some sort of a factuur of some sort of a informatie komt naar jou naartoe. Dat heeft mee te maken met geld. Jullie getrouwde man, some sort of een nieuwe offer komt. Mensen is nou van op de hoogte, some sort of een oneerlijke situatie dat was gebeurd. Mensen al recognize dat een Ram, Leo of boodschap person have some sort of a contract gecreëerd en verkocht data documentatie voor family, kinderen en om mensen in een land te komen. Mensen is nou van op de hoogte hoe deze vrouw ze geld en ze winst komt daaraan. Beoordeling is hier omdat mensen komen achter dat een advocaat heeft samen met deze Ram, Leo boodschapvrouw gewerkt. Dus meestal van jullie, deze vrouw komt op als een moeder, een tante, een familielid of je vrouw. En mensen is nou van op de hoogte hoe deze vrouw komt aan haar bezetting. En het is door fraude en valse contract te creëren. Beoordelen is nou op deze advocaat. Mensen is nou van op de hoogte over een Scorpionnetje vrouw en haar kind. En hoe een Scorpionnetje vrouw en haar kind heeft papier en documentatie gekregen. Mensen is ook van op de hoogte over some sort of a false spelletje dat was creëerd waar een Scorpionnetje vrouw en haar kinderen have some sort of a play gedaan. Nou, ik ga het even zeggen. Je moet even bekijken een situatie. Sommige van jullie met kinderen, sommige van jullie getrouwde vrouwen met kinderen. Je moet best wel bekijken. Some sort of issues is daar. Jullie vrouw met kinderen. Je komt achter some sort of informatie over een vrouw. Oké? En je moet echt bekijken wat hier speelt.
En je moet nou recognizen wat precies is gespeeld. Recognize wat speelt. En wat is hier aan het hand. Oké? Dus ik zie dat soms soort van factuur komt voor een cliënt. En deze persoon, deze ramli of boodschap persoon, is niet eigenlijk oprecht. Deze vrouw creëert contract. Zij en haar man. Hoe zij en haar man is aan de geld gekomen is op foute manier. Sommige van jullie was oplicht door deze vrouw om materialistic stability te krijgen. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje van deze vrouw. Sommige van jullie krijgen soms soort van bericht over soms soort van wealth dat deze vrouw is bijgekomen. En hoe deze vrouw heeft samengewerkt om soms soort van status en stability te geven voor vrouw en haar kinderen. Mensen is nou van op de hoogte en ik zie beoordeling kom op een advocaat of een dokter. Omdat mensen is nou achtergekomen wat deze mensen hebben gedaan en hoe deze mensen hebben gecreëerd. Soms soort van stability in the world, oké? Dus jullie mannen krijgen soms soort van een nieuw contract. Jullie mannen krijgen soms soort van help komt. Jullie mannen soms soort van rechtszaak. Als jullie man hebt soms soort van rechtszaak met een ramli of boodschatvrouw over contract. Je gaat best wel je geld terugkrijgen. Ik zie dat ze gaat vasthouden om een advocaat en haar kinderen, omdat ze recognize de deceptive play van deze advocaat. Oké. We gaan even bekijken de moon mensen. Als je bent geboren 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. We gaan hier aan bekijken. Ik zie moeilijkheid omdat het geheim is nou uit over vrouw en haar kinderen. Mensen is nou van op de hoogte over een Leo en haar kinderen. Mensen staan steviger. Ik zie verdriet voor een Leo vrouw en haar kinderen. Heel veel verdriet. Mensen is nou achtergekomen wat deze vrouw heeft gedaan. En de geheim dat deze vrouw heeft gehouden. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje. Dus ik zie sommige van jullie vrouwen en je kinderen. Het is moeilijk omdat soms dat een geheim is nou even boven water gekomen. Verdriet voor jullie en je kinderen. Ik zie dat heel veel van jullie recognizen de oneerlijke situatie dat misschien je moeder heeft gehad met een advocaat of een dokter. En ik zie soms soort van balance. De balance is hier, balance komt tot een einde. Een eind is hier voor een advocaat of een dokter of een high professional person. Some sort of a legal issue that jullie hadden. Het is nou tot een einde. Some sort of a verdriet is over now. Omdat deze persoon dat jullie oneerlijk behandelen. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Jullie mannen gaat achterkomen de leugens en deceptiveness van je vrouw. Als je vrouw is een ram of boodschap person, jullie mannen komen nou achter de leugens en deceptiveness van je vrouw. En hoe je vrouw heeft false contracten gemaakt voor anderen. Je gaat even recognize de leugens, hoe je vrouw komt op heel veel bezetting. And your word, so it says, hey, dit is niet goed. Dit is echt niet goed. Dus je bent nou van op de hoogte, some sort of a deceptive spelletje dat is creëerd. En je bent nou recognize hoe je vrouw aan haar bezetting is bijgekomen, is door valse documentatie en valse contract te creëren. Oké. Justice is here. Heel veel van jullie wordt succesvol. Je wordt zeer succesvol over some sort of a oneerlijk spelletje dat was gebeurd. Sommige van jullie dat gingen scheiden. Je scheiding is nou over en je krijgt wat je had gevraagd. En dit is best wel goed. Jullie mannen, mensen is nou van op de hoogte
Soms soort van een eerlijk spelletje met jullie mannen. Jullie tweelingmannen krijgen soms soort van een nieuwe offer. Soms soort van een succesvolle legal issue. Kom je daar weg van. Especially voor de tweelingmannen. Tweelingmannen krijgen soms soort van een nieuwe offer. Tweelingmannen, dat ging door soms soort van moeilijkheid met z'n huwelijken. Ik zie dat jullie je huwelijk nou behind ook. Je bent blij en je gaat vooruit in je leven. Zeer, zeer succes. Succes is hier. Een grote succes. Succes is hier. Een zeer grote succes is hier. En mensen recognize dat er was een echt oneerlijke spelletje. En een vrouw en haar kind is nou in moeilijkheid. Dus ik ken sommige van jullie dames, dat is getrouwd met kinderen. Je bent gescheiden en nou het is best wel moeilijk voor jou. Heel veel geheim is nou uitgekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Verdriet voor een zus of een vriendin. Dat is een Leo of een Scorpion. Verdriet voor sommige van jullie dames. Dat is net gescheiden met kinderen. Een eind is hier voor een ook professional persoon. Mensen, groot beoordeling is hier waar mensen op deze persoon ontslagen voor soms soort van oneerlijk spelletje dat deze persoon heeft gedaan. Ik zie verdriet voor deze persoon, de contract wordt beëindigd. Mensen is nou van op de hoogte en kom achter de oneerlijk spelletje en hoe deze vrouw heeft samengewerkt met een rammelie of een boodschappenvrouw bij met heel veel bezetten bij te komen. En mensen hebben ook gerecognized dat de bezetting was niet van hun. De bezetting komt van iemand anders. Mensen is nou van op de hoogte dat de ogen opgeleide persoon heeft soms soort van documentatie gecreëerd voor een vrouw en haar kind. En de documentatie was niet voor de vrouw en niet voor het kind. Mensen is nou van op de hoogte soms soort van oneerlijk spelletje dat was creëerd. En mensen nou recognize. Deze vrouw is en haar kinderen is in heel veel moeilijkheden en heel veel verdriet voor een advocaat om direct te komen op een advocaat voor soms soort van oneerlijk spelletje en oplichterij van mensen en zijn familie en verpesten van mensen en zijn familie. Mensen is nou van op de hoogte. Dus, dames en heren, het wordt een full moon wanneer jullie komen achter heel veel oneerlijk spelletje. En dit is goed, omdat jullie kan gewoon balance out some sort of a family issue. Misschien is je schoonmoeder, misschien is je zus, misschien is een familielid. However dat is gespeeld, mensen is nou van op de hoogte. Some sort of an oneerlijk spelletje in een family. En bij een ook opgeleide advocaat, dokter of zo, of adviseur, hoe ze bezetting aankomen is door andere mensen op te lichten. Andere mensen, andere family, andere mensen en family op te lichten om bij bezetting te komen. Mensen is nou van op de hoogte. Dus soms soort van problemen dat jullie hadden. Mensen is nou van op de hoogte hoe een rammeling of een boodschappenpersoon aan zijn bezetting komen. En het is door verpest van onder mensen. Hier zie je dat. Dat deze vrouw is aan haar bezetting gekomen door onpesten, om valse contract, dat soort van situatie te creëren. En nou mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat deze vrouw heeft gedaan. Beoordeling voor sommige van jullie, je boss, je supervisor. Beoordeling voor deze persoon. Mensen is nou van op de hoogte, de contract is over voor deze persoon. Verdriet is hier voor deze persoon, omdat mensen is nou van op de hoogte. Dus deze persoon kunnen een advocaat of een dokter. En mensen is nou van op de hoogte, de onfair spelletje
en how deze mensen komen aan some soort van informatie, documentatie en falsified data en documentatie. Beoordeling op een vrouw en haar kind. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje en hoe deze vrouw komt met some soort van informatie, documentation. Mensen is nou van op de hoogte. Het komt op als het is jullie vrienden. Het is jullie vriendinnetje en haar kinderen. Some soort of unfair spelletje in het verleden is nou boven water gekomen. En daar kan je zien de moeilijkheid van deze vrouw en haar kind om hier de geheim. Dus jullie moonrising mensen, het heeft echt mee te maken met een Leo-vrouw of een kreefvrouw en de logens en deceptiveness of een Leo-vrouw en een kreefvrouw en haar kind is een vriendinnetje van jullie. Dus een Leo-vrouw of een kreefvrouw, de oneerlijkheid van zij en haar kind, de geheim is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Jullie tweelingmannen komen uit of some sort of issue, probleem, situatie en resolution is hier en mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld en hoe mensen hebben niet eerlijk en oprechte informatie over a family vertel. Mensen recognize jullie tweelingman kom achter dat je schoonouders die zijn van een groot oplichte praktijk. Dus, dames en heren, thumbs up. Laat de liefde schijnt. Ik spreek jullie volgende full moon. Namaste.